Er bestaat echter geen twijfel over de betrokkenheid van Biomate in deze georganiseerde biozwendel. Hier, voilà. Nog een keer onze naam. Dat is goede reclame. Matthias, alsjeblieft, stop nu met dat te lezen. In dit hele verhaal moet echter wel de positieve rol van Delphine van Winkel worden aangestipt, die de hele zwendel aan het licht bracht en meehielp op te doeken. Allee, toch nog iets dat positief is. Ja, maar je moet wel toegeven, jullie bedrijf is virtueel eigenlijk failliet. Ja, het zal wel zijn. De klanten die we nu nog niet kwijtgespeeld waren, die zullen nu wel afhaken naar dat hier. Maar geef toe, er zijn ook positieve dingen. Hè? Ze zijn toch positief over Delphine? Nou ja, en terecht zeker. Nee, Matthias. Jawel, het is goed dat je dat aan het licht hebt gebracht. Ja, ik voel me nu wel verantwoordelijk. Hè? Als ik had gezwegen, hè? Als ik niet op onderzoek was uitgegaan, dan was er En dan verkochten wij nog altijd van die smeerlapperijen. Vroeg of laat zou dat toch uitgekomen zijn. Ja, het is goed dat je dat gedaan hebt.